We beginnen bij Tialf op het Jereveen. Daar zien we nog grote kraan. Bij de Elfstedenhal in Ljout is het boeten al een stuk rustiger. Hier naar binnen, dan is het net volle oors. Zonder ijs is het misschien wat lastig te herkennen, maar dit is Tialf. En dit is de Elfstedenhal. Bij de Ieren rennen er nog tientallen bouwvakkers om. En deze man had het riek al inne. Zoen je het vergelijkje met een reetriedwedstrijd, dan komen ze in Ljout als eerst door de finish. Maar zo moeten we het nevens beide partijen net zien. Nee, absoluut niet. Nee, dat voelt absoluut niet als een wedstrijd. Ik hoop dat ze daar op die klaar binnen. Het is mooi dat de provincie Friesland 2 400 meter banen dadelijk heeft. Zowel voor de mensen die gewoon als recreant hier een rondje willen rijden, als de topsporters die ook naar Heerenveen komen om te trainen. Wij weten dat ze daar nog wel wat langer werk gaan dan wij. Dus in het begin van het seizoen zullen heel veel mensen uit Friesland hier komen te rijden. Oké, het is geen wedstrijd, dat moet duidelijk wezen. Maar als we de sportmetaforen dan nog even broeken, lezen beide partijen op schema? Het loopt prima volgens planning. We hebben wel de aandacht om ook de komende weken door te kunnen gaan. We werken hier de hele bouwvakvakantie gewoon door om de planning te halen. Ja, wij zijn correct verder. Wij gaan hier elkaar in krijgen van de ondernemers. Dat houdt net in dat ze heel al klaar binnen, maar we via dat de oplevering nou west is. Dus wij officieel hier elkaar in krijgen. Nou, na de bouwvak dan per denk je zo maar eigenlijk ben we wel klaar. Eén ding is wis, Friesland kan dit jaar weer beschikken over 2 spiksplinternijen ijshallen. Na de simmer, dan kan de redens weer uit het vet, toch? We gaan eind september hebben we een openingsweekend hier met alle verenigingen. Dus dat zal denk ik de eerste keer zijn dat mensen komen kunnen. En de weekend erop, en dan praten we over het laatste weekend van september. Dan gaan we gewoon iepen. 14 november is de open dag. Dan wordt hier weer geschaatst.